Audio Jungle. Take a chance to make a change. Goedemiddag en welkom bij de trekking van Sweet Mofo. Het is woensdag 11 maart 2026 en spelen wij vertrekkingsnummer 5327 voor de trekking van 3 uur. Naast mij heb ik staan de vertegenwoordiger van de Gaming Board, dat is de heer Abisoina. Goedemiddag. Hij is er natuurlijk hier om erop toe te zien dat alles verloopt zoals dat moet. Wij gaan nu over tot de trekking. Heel veel succes. En het getrokken nummer voor deze trekking is geworden nummer 19. Heeft u gespeeld op nummer 19, dan feliciteren wij u van harte. Hierbij zijn we gekomen aan het eind van deze trekking en bedanken wij de vertegenwoordiger van de Gaming Board voor zijn aanwezigheid. Tot de volgende trekking.